Welke verbeteringen heb je gezien door het gebruik van Rudax-verlichting? Ja, op het moment dat we overgingen, was het natuurlijk in één keer heel ander licht. Ik moest er in het begin wel even van wennen, maar eigenlijk door de tijd heen, door het heldere licht, het wat koudere licht, het werkt wel fijner. En ook met name bij de melkrobots heb je dan ook wel meer licht, dus met de koeien injagen, dat gaat het goed. En het werkt gewoon fijn, dat heldere licht. En daarbij is ook de melkproductie wel gestegen, dus dat is ook een mooie plus.